Welcome, this is the Energy Vibration Lezing voor de Sun, Moon en Rising Ram mensen. Het is de maand van juli en de maand begin met de aarde element en de eerste 2 weken is water en de tweede laatste week heeft je mee te maken met de vuurenergie. Voor juli krijgt de energie van de sekwagen. Het is zeer, zeer positief. De energie van de sekwagen. This is zeer positive. Okay, it's a positive energy. And this positive energy komt op in a positive manier in je leven, waar sommige van jullie gaat even op reis. Sommige van jullie gaat even verhuis van werk en dat soort of ding. Sommige van jullie gaat even connecten met your family en dat soort of ding. Als je woont in het je gaat even in het buitenland, oké? This is positive, this is de verandering van je auto. Sommige mensen willen ze auto repareren en dat soort of ding in deze maand. It is a positive energy. Als je bent van plan om te verhuizen, ja, ga je doen. Dat is jullie energie. Nou, in de eerste week, daar is een situatie, een rechtszaak, oké? Het hoeft niet per se een rechtszaak. Het kan ook een balans van een situatie. Sommige van jullie proberen deze situatie om weg te krijgen, maar het kan dat het komt uit in je voordeel. Het kan dat het komt niet uit in je voordeel, oké? Dus wees voorzichtig wat je doet. Als er is een conflict in de eerste week over geld, wees voorzichtig wat je doet, oké? Als we gaan even verder in de tweede week, is een waterweek en jullie hebben de energie van de zware. Dus in de tweede week, je gaat je intellect gebruiken om uit een situatie met geld om te doen. En dat is een situatie waar je heeft geld voor de koningin van de Pentacles. Het kan je dochter of het kan je zoon. Maar deze persoon is een karmatic situatie. Maar je gaat in de tweede week met je intellect een situatie even in balans brengen. Vanwege dat is zoiets als je moet geld aan deze persoon betalen, oké? En je moet het best wel doen. Oké, het is een situatie dat komt vanuit een vorige leeftijd met u en deze persoon. De derde week is de week van werk. Het is een week van jullie man krijgt de juiste samenwerkende partner, de juiste contacten, maar jullie krijgen ook een nieuwe liefde in je leven. En dit is een positieve liefde. Dit is een soulmate of a twin flame lezing. En dat is best wel goed. Dit is op een positieve manier hoe dit komt naar je toe. Op een zeer, zeer positieve manier. In werk, als jullie zijn op zoek naar werk, in de derde week krijg je een bericht over werk. En dit gaat veel meer opleveren voor jou in je portemonnee. Nou, als we bekijken de vierde week heb je energie van je gaat binnen of je gaat innerlijke connect met jezelf om wijsheid over deze situatie. Innerlijke wijsheid, je bent op zoek naar innerlijke wijsheid. Oké, dit is wat je bent op naar zoek naar innerlijke wijsheid. En met deze innerlijke wijsheid, wat gaat hier even gebeuren is dat je hebt de energie van de 5 van Pentacles. Dus in de tweede week gaat in de eerste week gaat in de tweede week is daar een situatie waar je voelt zoiets als je bent out in de koud. Zoiets als je bent emotionally and mentally out balance. Emotionally and mentally out balance. Met je zelf of met je financiële situatie. Dat kan, oké? Maar met je intellect of communicatie, het gaat even balance out, oké? De energie met deze is de koningin van Pentacles. Dus heel veel van jullie gaat even wat
karmatic situatie in de maand van juli oplossen met de koningin van de pentacles. Dus kan een visgreep of een scorpion, oké? Ik kan, ja, een visgreep, nee, sorry. De koningin van de pentacles, this is the energy van een stier, maak of steenbok. Wat ik moet ook zeggen is dat sommige van jullie hebben iets mee te maken met de visgreep of scorpionnetje. Ik ken een visgreep of scorpionnetje met die energie van de aarde element, de stier, maak of steenbok in de birth chart van de persoon. Dus dat komt ook even boven, oké? Dus je kan even hier mee te maken met de stiermaak of steenbok of de visgreep of scorpionnetje. Ik kan één of onder, of misschien diegene heeft allebei in zijn geboortechart, oké? Als we gaan even verder, in de derde week, na de laatste weken, krijg jij en je partner of je man, als jullie het wat financiële situatie in de laatste deel van de week, krijgen jullie wat geld daarbij. Oké, krijgt jullie wat geld daarbij. En dit is best wel goed en positief. Oké, dus whatever de situatie is of was, je gaat even zien positieve energies en situatie opkomen. Als we bekijken de energie van de Vijf van Pentacles en de koningin van de Pentacles, je heeft hier mee te maken, want de koningin is een vrouw boven de leeftijd van 40. Je ziet de situatie niet goed. Je moet hier de situatie even uitpraten. Whatever de situatie is, je moet hier de situatie even uitpraten. Daar komt nieuwe situatie, nieuwe opportunities, meer kansen gaat naar je toe komen. En dit is best wel goed. Dus meer kansen, meer situatie gaat naar je toe komen. En dit is best wel goed en positief. In een zeer positief licht. Oké. Dan hebben wij de energie van de zes van bochel. De energie van de zes van bochel is een zeer, zeer positieve energie. Dit zegt dat het is een karmatic situatie. Een karmatic situatie dat je moet opgelost worden. Oké. Het is een zeer karmatic situatie dat je moet opgelost worden. Dus goed, als we bekijken, misschien u probeert iets terecht te komen van de rechter, maar je komt uit in de koud. Je ziet de situatie niet goed. Dit is een karmatic situatie waar je bent in. Dan de laatste week ga je inwards om innerlijke wijsheid, om na te denken om hoe extra geld even bij te verdienen, oké? En je krijgt hulp en nieuws hierover. Je krijgt hulp en nieuws hierover hoe je gaat dat doen. Daar is een situatie waar sommige van jullie dat was verliefd met de koningin van de Pentacles. En dit is omdat de vrouw heeft geld en niet echt in... en sommige van jullie denken dat de vrouw is echt je twin flame of je zielverwant. En je probeert deze vrouw te blokkeren of te behinden, maar het gaat je niet lukken. Het is iets wat niet doen. Oké? Deze maand heb ik een speakerlezing en dit is best wel goed. Ik verander dingen soms en dit is zeer positief. Nou, met de speakerleven in de verleden, dat was heel veel gossip. Heel veel gossip. Ik kan over informatie dat komt naar jou, maar heel veel gossip. En dan, daar komt een verandering. Oké, heel veel gossip, maar dan, het komt een verandering. Nou, dat was veel praten. Misschien jullie hebben heel veel geroddel over de koningin van de Pentacles. En nou, er is een verandering. Zoiets als, zij zegt niks meer of ze vertellen niks meer. Maar zij is zeer veranderd, oké? Want als
deze mensen realiseren dat je zit heel veel te praten, die vertel je niks meer. Dat is al aarde mensen is. Geluk gaat echt snel naar je te komen en je krijgt een stabiel foundation. Geluk gaat heel snel naar je komen en je krijgt een stabiel foundation, een zeer stabiel foundation. Sommige van jullie worden verhuisd en dit is best wel goed. Succes met een boek voor sommige van jullie. Daar komt echt succes met een boek. Voor sommige van jullie met je kinderen krijgen best wel geluk en geluk met geld. Oké? Je kinderen krijgen geluk en geluk met geld. Het kan ook een nieuwe stad. Als je gaat beginnen een nieuwe baan of dat soort ding, je krijgt een nieuwe stad. Mijn vraag was met deze twee. Nou, this is the energy van blokkade, energy van blokkades. Oké, en both sides. Sommige van jullie kunnen laat met de betaling op eind van de maand. Wees voorzichtig hier. En daar misschien krijg je een break hiervan. Oké, dus wees voorzichtig hierop. Oké, zo het is de mensen ga je echt bellen en dat soort van negative energy dat gaat even uitkomen. Oké, en het kan de jaloezie en haat is nou echt eind gekomen. De jaloezie en hart is best wel een eind gekomen. Wees voorzichtig om je niet jezelf uit te stressen over een situatie. Probeer jezelf niet uit te stressen over een situatie, want het gaat best wel goed komen. Oké? Namaste, tot de volgende keer.